Veganisme is hip en dat is hier in het wijkpark Oude Westen in Rotterdam goed te merken. Dit weekend werd daar voor het eerst een groot vegan food and drink festival gehouden. Zijn jullie hier een hamburger klaar te maken? Vertel eens wat daar dan allemaal in zit. Nou, de hamburger, het is geen hamburger, er zit geen ham in, maar die maak ik zelf. Die wordt gemaakt van tofu, de kikkererwt of seitan zit erin, verse tomaten gaan erin en er zitten allerlei kruiden in om het op smaak te maken. En, is die lekker? Ik vind het wel lekker, ja. Wat wordt er gegeten? Wat zit erop? Dit is pulled plants. Dus langzaam gegaarde planten eigenlijk. En dan met salade. Tegenhanger van de pulled pork. Ik denk dat ze dat wel bedoelen, ja. Dit is de Mowgli burger. Dat is van vier soorten bonen en die fermenteren we. En door dat fermentatieproces groeien ze aan elkaar. We hebben een soort van schimmel en we doen daar bietjes op. En we hebben een biet- en basilicum-mayonaise gemaakt erbij. Veganisme is helemaal hip en het wollen sokkengehalte is er echt wel af. En ja, als jij niet een beetje thuis bent met veganisme, dan hoor je er eigenlijk al niet meer bij. Perfect remedy to heal is hurting me. Here is hurting me. Can be the therapy for me and me for you and I.